Goeie en van harte welkom bij het Grutte Listloekersdebat. Want morgen is het zo vier. Dan mag je alle inwoners van Zuidwest-Friesland naar de stembus en kiezen op de partijen die zij willen dat Azes in het gemeentebestuur komt. Nou, er zijn Azes bestuursleden, gemeenteraadsleden, 27 in totaal van de grootste gemeente van Friesland. In kanten meters dan. En de ene grootste gemeente van heel Friesland, altijd niet met al inwoners. 82.000 mensen. Dat is een hele toestand natuurlijk en daar moet heel wat van gebeuren. 10 listloekers die in van Joen hier bij Omroep Friesland op radio en op televisie en op internet maar elkaar in debat. Dat doen we in 2 ploegen, 2 keer 5. Ik zal de eerste 4 graag aan je voorstellen. Dat is van D66 Mirjam Bakker. En van de VVD is dat Simon Wiebenga. En van de Partij van de Arbeid Andries Eckhart. Van gemeentebelangen is dat Henk Hoekema. En de laatste van de 5 die het nou eerst in debat maar beginnen stellen, dat is van Vrienden Loft, Verenigd Links, Koen net kiezen tussen de namen Ad van der Kolk. Ja, we debatteren onderhand van een 4-tal stellingen, dat zei ik al. De eerste stelling, die luidt, trok de werindeling. De werindeling die is eigenlijk de Zuidwesthoeken opdrongen. Zuidwest-Friesland is de werindeling opdrongen, die is hem opline. Ad van der Kolk krijgt als eerste het woord van Vrienden Lofts. Nou, sterker nog, ik denk dat deze hele herindeling ondemocratisch is verlopen. En ook misleidend is geweest voor een groot deel van de provincie. Met name, of van de gemeente, met namelijk Woenstra-Diel, Nijen-Fut, maar ook Gaasland-Sleert die verstandig is geweest en heeft afgehaakt. Die zijn eigenlijk erin betrokken bij dingen die ze niet willen. En klaarblijkelijk is ook als je kijkt naar de manier waarop de bevolking ook eigenlijk half in opstand is gekomen. En gezegd heeft, dat willen we niet. Dat is terzijde geschoven door met name de PvdA, maar ook de VVD en het CDA, de zittende partijen. Oké, Partij van de Arbeid, Eckhart. We krijgen de discussie, ik vind het jammer. Ik wou het wel eens zo langzaam. Ik heb ook wat moois weggemaakt van de nieuwe gemeente, maar ik wil nog wel een keer reageren. 90% van de raadsleden heeft voor deze herindeling gestemd. 90%. Dat is, dacht ik, democratisch gezien een vrij hoog aantal. De opstand vind ik ook een beetje flauw, want als je nagaat wanneer dit begonnen is in Nijenfurt, dat was al in 2003. Toen de gemeente Nijenfurt aangaf, jongens, wij moeten gaan samenwerken, wij redden het niet meer. Toen is er een heel proces gestart. Verrassend was inderdaad de uitslag van Bols, waar die unaniem voor heeft gestemd. En verrassend waren de peteren, waarbij de bevolking is geraadpleegd in de stedelijke gebieden die gaan er nog wel merken. De stedelijke gebieden gaan het nog wel merken, want je ziet dat, u zegt wel, het is door de raden besloten en dat is juist het probleem. Er is ook gezegd, en met name het CDA zegt het, maar uw partij blijkbaar ook, 1 keer in de 4 jaar mogen de mensen naar de stembus. Daarna is het aan de raad wat er besloten wordt. En als de raden van onderop heeft, dat is heel lang is dat zo naar voren gebracht, dat is beslist niet waar, onder veel drang en druk, ook van ondergetekende, is bekend op een gegeven moment, ook de CDA en uw partij, dat het bestuurlijk van onderop is. En dat is wat anders als een misleidende term van onderop voor de burger. Je wil even toch protest tekenen van der Kolk. Het is dus zo gang. We hadden dus een riet wordt gekozen door de bevolking. 1 keer in de 4 jaar. Dat is zal uit Nederland nog 1 keer in waar. Wij hadden dus deze beslissing naam. Unaniem, wie het net, maar bijna unaniem. Dat is toetst op allerlei criteria tot onder de Raad van State. En die had zelf zijn, dit is prima en democratisch. U onderschrijft mijn stelling, want u noemt iedereen behalve de bevolking. De bevolking noemt u niet. En dat is correct nou wat de verkeerd is. Hoekema, de bevolking, Hoekema, gemeentebelangen, de bevolking genoeg te zezen houden. Nou, volgens mij ben ik de enige die een beetje rug te praten heeft. Want nog Wiebenga, nog Eckhart ken op afstand uit Snitswalbischen hoe die Nijenfurt ageert. Want dat is natuurlijk het grootste probleem best. Ik heb als 3 hier, heb ik er midden niet zitten. Ik heb 3 hier alle meest geheerd. En er is een ontstellend hoop onvrede over hoe het tot stand komt is. Ik ben zelf bij de inspraakjon West. Nou, de naam inspraakjon. Nou, ik heb er weinig van burger. Het democratisch gehalte van de werindeling is 0,0. 0,0. D66? Nou, wij vinden inderdaad ook dat het een soort als een boemeltje begonnen is waar iedereen op kon springen. En dat we dus inderdaad via die peteren gaan en die bijeenkomsten die door de gemeente georganiseerd werden. Daarna is het een soort snelterrein intercity geworden. En had de burger het nakijken, want degene die er niet op zat, die wist gewoon niet meer wat er gebeurde. En dan kan je wel zeggen, oké, het is procesmatig allemaal goed gegaan. Maar de burger had er veel meer bij betrokken moeten zijn. Ik weet dus gewoon dat in Nijenfurt de dorps, hoe neem je dat, voorzitters van de dwarsbelangen, die hadden mij dat 2 keer hadden ze daar dus consultatieronden organiseren.
Ben je En al bij geweest, Wiebinga? daar ben ik zelf net bij Daar kan geweest, je maar ook ik ga die direct over praten, verslagen hoe dat gewoon lezen, meneer Hoekema. En daar staat dus gewoon in dat de eerste keren de opkomst bij die soorten geerkomsten minimaal weer. Dus Ja, dan mag ja, je dat net is logisch. zeggen Zou dat nou komen? Dat is logisch. dan is dat dus een teken dat de bevolking het wel een worst werd, dus heel altijd maar goed. Ja. Nee, de worst Het is weer. achter de rug absoluut van de niet waar. bevolking langs is dat gedaan. Dat is En het probleem. om het opgedrongen, om even terug te komen. Om even terug te komen, opgedrongen. Het is in 2003 en nog langer al bekend in de provincie dat dit gaat plaatsvinden. Sterker nog, in 2014 treft dit niet alleen de Zuidwesthoek, maar heel Friesland zullen er rond de 5 grote kernen gemeentes gaan ontstaan. Nou, dat is uiteindelijk op opgaan in Ik wil Noord-Holland. even weten, Ik ben bij die wat er de best. vorige keer bij hem in het verkiezingsprogramma eigenlijk stier. Van de VVD. Altijd niet om werindeling. Wij hadden zijn dat werindeling mocht onderzocht worden. En wij hier, dat moet ik wel eerlijk wijzen, wij hier daar een voorstrever in, dus burgemeester destijds, een partijgenoot van mij in dat geval, Arno Brak, wie eigenlijk de initiatiefnemer tot het creëren van deze gemeente, maar tot het op gang brengen van het proces. En daar hebben wij als VVD altijd achter staan en daar staan we nog achter. Ja, maar in een verkiezingsprogramma zit toch heel wat oors? Nee, daar staat net in dat wij net werindelen doen. Pas in 2015. Ja, Nou ja, dat ben we nog misschien net dat, even. nou ja, goed, dat je het op zo'n manier doet dat we dus... Je zit in een onderzoeksfase. En als een onderzoeksfase komt in sneltreinvaart. Ja, ja, op een dus gegeven moment kom je tot ontdekking, dit proces gaat zo uit. We Voortschrijdend maken het inzicht noodwan nemen en ze dan... Ja, hoe is dat voor de Partij van de Arbeid? Je bent een voorstander, min of meer, van die werindeling. Een enorme voorstander. Ja. En ik ben er nog steeds een voorstander van, want dat gaat, vind ik het zelf jammer dat Gaastron Sleert er niet bij is als je kijkt naar de manier waarop wij met naar de manier waarop wij met 8 gemeenten samenwerken op het sociale terrein, op het arbeidsmarktterrein, sociale zaken, werk en inkomen, dan kun je wel blijven zeggen van jongens, het kan wel door middel van samenwerking. Er komt ook een moment waarop zo'n bevolking, zo'n gemeenteraad een keer invloed wil hebben op de Ja, besluitvorming. je neemt 2 dingen, hè? Bevolking en gemeente. Het gek is natuurlijk wel, en dat maar je zal hem toch in alle eerlijkheid vaststellen, de bevolking zelf het nooit kans van inspraking gaan. Nee, maar als weet nu, de bevolking heeft zeker kant van inspreken. Daarvoor heb jij Wanneer heeft ze dat gaan dan? Wanneer heeft ze dat gaan? Daarvoor, De stemming bedoel ik, hè? nee, maar daarvoor heb de vraag is het democratisch gegaan of niet? Mijn stelling is, het is democratisch gegaan. We hebben in Nederland gekozen, voor een gekozen gemeenteraads. En een gekozen gemeenteraad die wordt 1 keer in de 4 jaar gekozen. In Zuidwest-Friesland, ook in de rest van Nederland, hebben wij geen referendum. En de bevolking hoeft zijn mond niet te houden, want die bevolking mocht bij elke bijeenkomst aanwezig zijn. En er zijn genoeg bijeenkomsten geweest. En er zijn nu ook genoeg voorstanders. Ja, maar alle partijen, behalve dan, ik geloof de FNP, in sommige gevallen ook niet in alle gemeentes, die hebben het niet aangedurfd om op basis van argumenten dit aan de burger voor te leggen en te zeggen, burger, dit zijn onze argumenten. Als uw argumenten dan zo sterk waren, als uw argumenten dan zo sterk zijn, hadden ze voor moeten leggen aan de bevolking. Heeft u niet gedaan. Het is een samenvoeging van gemeentebelangen van Wienbrits en de gemeentebelangen van Bolsward. En de vertegenwoordigers van gemeentebelangen Bolsward hebben voor deze herindeling gestemd. Ja, maar de discussie heb je net Ja, nee, maar opgevolgd. dat- Zie je, de discussie Ja, is het publiek in de baas plaatst. Wiebinga, ik lees het even naar jou voor. Nee. Dat wij dus net in uw programma hadden, terwijl er in Nijen voor het keuring Wiebinga. netjes instiert. Wiebinga. Uw burgemeester weer een groot voorstander van, die had hem dus echt weer maken met zijn voorstander ervan. En altijd in een democratisch proces. Op het moment de popke rennen, dat je zegt, jongens, dit is een onomkeerbare situatie. Hier matten wij met trok in. Want ooit meidje we naar volle Nee, Rutte dan brachten. draai je doet eerst iets ondemocratisch en dan zit je, dat nou is ja, net we zijn onze 4 ondemocratisch. rennen, we mooi zitten met Nee, Nou, democratie. laten we dat punt van het democratische gehalte even van wat het is. Van de Kolk, vrienden Lofts, de Witte zijn, het is een onomkeerbaar proces. Ja. Is dat ik zo? Nee, want de commissie Heijnen, Let hem maar even als ik het uitleggen. even mag uitleggen, de commissie Heijnen in de Kamer was eigenlijk ook verdeeld. De staten zijn ook verdeeld over deze kwestie geweest. Die hebben gezegd in 2013, geloof ik, moet er een enquête of een evaluatie komen van dit proces. Nou, wij van Verenigd Links zeggen van we gaan, omdat we nu hiermee moeten beginnen, gaan we ervoor en we proberen het beste van te maken. Als er kansen zijn, pakken we die natuurlijk. We zullen dat in alle eerlijkheid en oprechtheid doen, ook met anderen. Maar in 2013 willen wij dat dat geëvalueerd wordt en dat dan de bevolking aan de beurt is om te zeggen we gaan hiermee door of niet. Of het nou beter is geworden voor de mensen of niet. De bevolking heeft het voor te zeggen of we dan doorgaan. Oké, dan wil ik even naar D66, Mirjam Bakker. Kan deze trein veromkeerd worden? Nee, die trein die is het eindstation bereikt, laat ik maar zeggen. We hebben nu deze gemeente, misschien dat er nog eens wat grenscorrecties komen. Maar ik kan toch niet meer terug naar die 5 gemeenten. Waarom niet? Dat moet je de burger ook niet aan willen Waarom doen. niet? Omdat het weer erg duur is en dan is het weer allemaal onrust.
rust. Die commissie Heijnen, dat is van mijn gevoel typisch zo'n politieke uitspraak. We evalueren. En verder, nou, waarschijnlijk zal er wat mensen evalueren. Ze weten het eerst best op evalueren. En vervolgens gaan we verder. De evaluatie ik vind daar eigenlijk helemaal 0,0. Ja, Het is gewoon politiek, maar een niet, doekje van het bloeden. Ja, maar niet als er een bindend referendum achter zit. Want dan worden wij We gedwongen. zitten er niet achter. Nee, maar dat stel ik nu dus. Dan worden wij gedwongen om dat goed te doen. Nou ja, ik had het inside information hoe het in de tweede keer begon. Tenslotte nog, er waren meer herdelingen die te sprake kwamen. De Tweede Kamer was vooral kritisch in eerste instantie. Misschien ook leuk voor u, meneer Van der Kolk, richting provincie die te weinig regie had genomen. En de motie Heijnen kwam erop neer. Die heeft gezegd van we moeten in elk geval voor zorgen dat we na 2 jaar gaan kijken of die herindeling wel of geen succes wordt. En volgens mij wordt het een succes. En na die 2 jaar gaan we inderdaad kijken of het nog verbeterpunten zijn. En de tweede wat de motie Heijnen was dat de provincie werd gevraagd om in deze wat beter regie te nemen. Want dat was ook vooral het verwijt van de Tweede Kamer richting de provincie dat ze te lang op hun lol op hebben gelaten. Maar ik het referendum, liet een bindend referendum nergens in je Nee. Dus dat is net nog wat. Nee, je gaat de burgers Dus natuurlijk raadplegen. die werindeling zal dus net meer veranderen. Nee, dat is onmogelijk. Want als je weet wat kosten je dan moet maken, dan praat je echt over miljoenen. Ja, maar je had het meest kunt volgen. Ja. Het is toch inclusief, die commissie Heijnen en wat de provincie nu ook achterhoud zei, dit is een wangedrag, dit hier net al je mutten. Ja, en dan gaan ze nog zeggen van ja, het is al je prima geert. Dat snap ik dus totaal niet. Ja, nou, ik vind wel, nou die er is en wat je er ook van vindt van het hele proces, dat is gewoon niet netjes gegaan. Maar nu het er is, dan vind ik dat we daarvoor moeten gaan. En wat ik merk, maar het is wel een slechte start. Het is een hele slechte start en we moeten dus ook heel hard werken om het vertrouwen van de burger weer terug te krijgen. En dat is dus niet 1 keer in de 4 jaar stemmen en dan het maar overlaten aan de gemeenteraad. Maar dat is door echt hele fanatieke burgerparticipatie. Mevrouw Bakker, D66 was nog niet opgegeven toen we dit gedaan hebben. Ik heb D66 nooit over de herindeling. Nou, u mee gaat door aan de verkiezing, begint je over de herindeling. Dan moet je inderdaad ook zeggen, dit is een gepasseerd station en wij gaan samen wat moois maken van die nieuwe gemeente. Dat gaan we ook doen. Maar dat zeg ik ook. We litten deze stelling voor wat er is. Tegen dank je voor. Wij hebben al een soort zijn zelfs hoe die werindeling. En we zijn eens even in het Omroep Friesland archief doekt van televisie. En dan kom je heel interessante dingen tjen. We kwamen beelden tjen uit het jaar 2004. Dat liep het lang, dat is nog maar saai. Alhoewel het bestuurlijk leidt toen hier en daar wel wat oors. Er weer een persconferentie doet thuis bij burgemeester Arno Brok van Snits. Zeg maar eens eventjes. In 2004 is het Arno Brok, burgemeester van Snits, die de discussie uiteenzet. In een persconferentie trunt hij aan op een viergende geerwerking tussen de gemeenten in de Zuidwesthoeken. Het beladen wordt werindeling wil hij nog net in de moelen nemen. In Snits wordt er net praat over werindeling, wordt er net praat over fusie, maar wel verder maar net vrijblijvende geerwerking via die nieuwe alliances. Daar willen wij over praten met de orengemeenten in de Zuidwesthoeken. Dan kun je je voorstellen dat misschien orengemeenten denken zullen van ja, maar dit is een eerste onzet daar. Wij moeten eerst praten waar verlet van is op dit stuit en wat er daarna komt, daar praten we dan wel weer roer. Op dit stuit is dat geen issue in uw gemeente. Maar achter de schermen wordt het druk werken aan de tarriering van de fusie. In de gemeenteraadsverkiezings van 2006 is de werindeling vreemd genoeg geen politiek thema. Maar vlak daarna, in juni 2006, presenteerde Thea de Roos van de gemeente Gasterland-Sleert het programmadocument Het Blauwe Hart. Juist Gasterland-Sleert valt letter A als fusiepartner. In de verschillende gemeenten worden informatiebijeenkomsten houden. Uit een onderzoek in opdracht van de Ljouwte Kranten doch blikken dat 54% van de inwoners voor een werindeling is. Maar namen in Snits binnen de meesten positief. Inwoners binnen benauwd voor een grote afstand naar het nieuwe bestuur. Daarom worden er 9 coördinatoren aangesteld. 6 voor de dwarpen en 3 voor de wieken. Als er in een dwarp of stad wat aan de hand is, moet dat onkaart worden bij de dwarsbelangen of de wiekraad. En die jou dat dan weer terug aan de gemeente. De vraag is, komt er op deze wijze net een extra, net democratische bestuurslaag bij? Ja, en dat is dus de tweede stelling die we hier in het debat bepraten willen. Maar stikken wat nije listloekers. Terwijl de werindeling ontstiert er een extra bestuurslaag. En dat is helemaal net democratisch. Ik stel aan je voor van het CDA, Maarten Offinga. Naast hem voor GroenLinks Angeline Kerver. In de midden van de FNP Gerben Gebrandi. Voor de ChristenUnie Liewe van der Pol. En van Totaal Lokaal Klaas-Jan Semplonius. En Semplonius, met jou ook graag eens even beginnen. En toch die werindeling ontstiert er dus een extra ondemocratische bestuurslaag.
Daar lijkt het wel een beetje op. Als ik op de website show van de Partij van de Arbeid, dan staat hier letterlijk. Misschien is dat laatste wel waar ik duidelijk van mening verschil met Totaal Lokaal, onze partij. Wij willen geen extra bestuurslaag tussen burger en gemeente. Echt onzin, zegt de Partij van de Arbeid. De Partij van de Arbeid wil dus een extra bestuurslaag. En dat is precies wat het CDA, de FNP en de VVD graag willen. Een extra bestuurslaag, zodat zij toch op een andere manier contact houden met inwoners. Wij denken dat plaatselijk belang, dat is heel goed, dat plaatselijk belang en dorpsbelangen een hele belangrijke functie hebben en een hele soort kan betekenen voor de inwoners. Maar je bent niet verplicht van lid van een plaatselijk belang of dorpsbelang. Het kan niet zo wijzen dat de politiek zich op die manier richt tot de inwoner. De politiek zoals ze rechtstreeks... Ik wil de FNP, want die wordt met name neemt als vaststander van dit nieuwe bestuurslaagje. Ja, het is een hele goede zaak dat elk dorp een vertegenwoordiger door een bestuur. En als je zegt dat wordt een bestuurslaag, dan wil je dat vergelijken met gemeente, provincie, Rijk en Europa eventueel. Maar dat is net de bedoeling. Dit binnen meesken. Nee, ik praat even van mezelf. Dit binnen meesken die in een dorp keersen worden en die de dorpelingen vertegenwoordigen. En dat is een hele goede zaak, want er komen 69 kinderen en het bestuur van die nieuwe gemeente die zal toch contact hebben met die kinderen om zaken te regelen. Dat wil net zeggen. Dat wil net zeggen. Ja, dit is CDA. Offinga er even reageren. Het is een hele boeiende bespiegeling die hier gebeurt. Maar deze Zuidwesthoek wordt juist gedragen door dorps- en wijkraden. Dat zijn enthousiaste mensen die met hun hart, met bezieling voor de lokale situatie opkomen. Of je dat nu ziet in wijken, ik ben in Lemsterweg geweest, of in Gastmeer. Of vandaag kreeg ik zelfs de flyer van een betrokken Nijefurt. Je ziet mensen die enthousiast zijn. En wat u nu zegt, dat wilt u wegvegen. Nee, daarmee zet u deze mensen in de kou. En dat is ronduit dodelijk. Ik vind alleen dat die laag, er zijn heel veel mensen bij. Die zijn niet lid van de praten we dan meteen op de radio. Mag ik daar misschien ook wat op aanvullen? Ja, de Kerven, ja. Ja, nou, dat zou ik denken. Ja, het is heel erg mooi dat het enthousiasme bestaat. Alleen dat enthousiaste geluid, dat moet natuurlijk ook nog naar de gemeente komen. En daar heb je vanuit de gemeente de dorpscoördinator voor of de wijkcoördinator. En die rol is heel erg belangrijk, want die moet niet alleen naar het dorpsbelang of naar het wijkbelang luisteren, maar ook als het iemand anders betreft, daar zelf naartoe gaan. En hoort hij niks van mensen die het toch betreft, laat hij dan de ogen en de oren zijn, ook van de mensen die niet per se lid zijn. Je zult toch maar dorpscoördinator of sterkcoördinator wezen in de nieuwe Zuidwesthoek gemeente. Dat is mij nooit goed. Nou, ik hoop dat als hij dat enthousiasme of zij dat enthousiasme weet zeg maar samen te ballen en ook leert om heel langzaam zijn contacten op te bouwen, dan denk ik dat je het heel goed doet. En bovendien, we investeren op kwaliteit. Goede dorpscoördinatoren, dat betekent ook dat je een goed contact kunt hebben. Meer bureaucratie van de Pol, van de ChristenUnie. Er komt uiteraard meer bij te zijn om goed in contact te blijven. Maar het wil net zeggen dat we met iets compleet nieuws bezig zijn. En dat is dus net een extra bestuurslaag. Wat mij betreft komt er een uitbreiding eigenlijk van wijkplatformen en een versterking van dorpsbelangen. Die structuren zijn er al. Ik ben zelfs eigenlijk best trots op zaken zoals ze rennen. Ik neem maar even Skenegoutum. Als je daar in het dorp komt te werken, automatisch wil je lid van het dorpsbelangen. Dat jij erbij. Wordt verplicht lidmaatschap eigenlijk. Ja, nou, moreel verplicht lid het zo stellen. Ja. Ik zou graag willen dat in een weekend op dezelfde manier verenigen. Wij vrijheid van vereniging. Ja. Je kunt alleen lid zijn van een vereniging van eigen huis. Maar je kunt niet verplicht lid zijn van een plaatselijk belang, ook moreel niet. Moreel verplicht. Ja, maar dit is toch geen verplichting? Dat geeft u toch zelf aan dat dit... Ik viel meer moreel verplicht om van de schaatsvereniging lid te worden. Maar als je dat dan net binnen, ik in Rug van Sees van spreken instant waarheidsbelang. In een hele soort pakken. Het gaat niet om een democratisch verhaal. Het maakt ik net zo. Het is een belangengroep. Een belangengroep is net een democratisch kozen laag. Maar Van der Pol, dan praten we dus eigenlijk feitelijk over een ondemocratische bestuurslaag. Ja. Let op, het is in die zin dus ik net een bestuurslaag. We praten als politiek met de drie B's, burgers, bedrijven en de belangengroepen. En een dorpsbelang is ook een belangengroep. Brandi, ik heb nog even een oorvraag voor jou. Je neemt die al 69 keer een mooi gebied in oppervlakte de grootste gemeente van Friesland, 82.000 inwoners. Ben dat 9 of zo'n of 9 van die coördinatoren ook nog? Ja, ik denk dat dat kan.
In Wim Britsche deal functioneert het nou één coördinator. Nou, Wim Britsche is natuurlijk net maar het gaat heel goed. Dus het is een voorbeeld, dat is net samen even een hypothese. Dat functioneert het goed, dat zijn jou ik. Er zijn 28 keren en de meesten kennen die coördinator. Dus dit is de enigste afdeling die het echt groeien zal in een eigen gemeente. En ik heb er hele grote verwachtingen van. Je zal een heel soort van aanhingen. Wij zullen nou 2 jaar die toetsing krijgen en dan wordt er maar namensjoend. Hoe is dat contact nog met die kernen rond? Die kernen, het belang van die dorpscoördinatoren, het initiatiefvoorstel ook neergelegd om een dorpenfonds neer te zetten. Daar willen wij 1 miljoen voor beschikbaar stellen, zodat ook daar concreet geld lokaal beschikbaar is om vooral snel dingen op te lossen. Daar hebben burgers behoefte aan en niet aan een bureaucratie met allemaal schijven, maar snelle antwoorden, snelle oplossingen. Het gaat het natuurlijk om. Het gaat hoe wij erover denken wat de functie is van een plaatselijk en dorpsbelang. En in hoeverre als wij yield vanuit de gemeente via die dorps- en wijkbelangen naar de burgers daar wel laten rennen. Ik vind het een hele gevaarlijke ontwikkeling dat je op een gegeven ogenblik yield on dorps- en plaatselijk belangen jouwen. Je kan best wel yield dan per inwoner, dus zeg je oké, daar kan je wel nooit denken. Maar als er op een gegeven moment 2 plaatselijke belangen binnen, dat zou je samen kennen. Ik ken in Workenbeek toevallig dan wen je, ken ik samen plaatselijk belangenbericht. Er binnen 2 plaatselijke belangen. Ik ben mijn buurman. En hoe wil je dat dan verdelen? Dat jou het om. Ik snap heel goed niet en mij dan denk ik eens even uit, want de giet is inderdaad yield naar die plaatselijke belangen. We gaan zeggen dat we deze plaatselijke belangen serieus nemen willen, dan zullen ze een liets budget hebben moeten om gewoon de koffie te betalen, het papier en de postzegels te betalen. Nou, je hebt €1.000 en als er dan 2 weekbelangen binnen, dan is het €2.000. Zo simpel is het gewoon. Het CDA zou $1 miljoen. Nee, dat is net betalen, dat is een onkostenvergoeding. Nee, het CDA zou direct $1 miljoen. Dan is er een tweede systeem, dat zul je betekenen kennen, is als er nou lietse projecten terug aan dwarsbelang, wiekbelang betacht worden, dan hoor je net altijd nee te zeggen. Als er een lietse pot is, werd er rieën in het voorvoorzijn het, als dat voorstel komt, dan kan je er direct een bepaald bedrag uitnemen. Dan heeft het ook zin dat je oorlezen met de gemeente, dan kan je direct handelen en het duurt dat net zo lang. Dat zijn bedragen van 3 ton in het jaar voor al die keren, dus dat zijn net hege bedragen. Van de ChristenUnie, is dit een goede methode om het zo in te zien? Ik denk dat die discussie in een eigen plaatsvinden moet. Ja, maar ik weet hem stemmen. Zelfs kan ik me vinden in enige mate van vrijheid van zijn dwarsbelang. Maar ik moet al helemaal net denken aan de situatie dat je in een dorp als Kennegoud om 2 dwarsbelangen krijgt. Ik ben al lang blij dat we ik in Snits dat wiekplatform binnen de wieksgrenzen beperken kennen en dat je daar een gesprekspartner hebt namens de gemeente. Hè, dat je daar maar een wijkschouder aan kennen en dat je de knelpunten in kaart brengt. Want Johan is wethouder binnen die nieuwe gemeente en er binnen 2 vrienden van plaatselijk belang op een dorp. Neem maar eens even een dorp als Kennegoud. Nou, waar luister je dan? Dan zal er nevens mij in het dorp eerst een skiermaakplak vinden moeten. Het dorp... Meestal bepaalt zelf van wie ze lid binnen. Dat is de vrijheid van vereniging. Je moet gewoon iets wat in theorie niet mogelijk is. Ik merk in die zin dat er al een aantal partijen enthousiast het CDA-idee ondersteunen. Dat doet mij erg goed. Dat verrast je wel misschien. En dat heb ik ook de afgelopen week gemerkt op straat. Er is een grote behoefte gewoon bij de bevolking. Doe wat. De tijd op dit moment van de herindeling is gepasseerd. Nee. Steek de handen uit de mouwen. Ga in de komende periode werken aan deze herindeling en maak er een succes van. En het CDA, daar kunt u op rekenen, daar gaan we een succes van maken. Het CDA maakt er een succes van. Totaal lokaal willen we natuurlijk ook een succes van maken. Wij willen zeker een succes van maken. Mooi. Maar om de CDA een succes van te maken, denk ik dat het nodig is, en dan lijkt het mij ver naar de kiezer dat het CDA hier, waar iedereen bij is, zijn excuses aanbiedt op de wijze waarop ze de oude ronde fjouwer hier omgaan is maar die inwoners. Ze hebben gewoon op veel dalen wijze hebben ze deze herindeling er toch in gedrukt. Nou, ik denk dat het heel terug is. Nou, nee, dat mag zijn, maar het lijkt steeds hoe het de herinnering daar staan komt is. Daar hebben we één aspect wat ik nog eigenlijk wou zeggen. Ja, het is natuurlijk niet zo dat die wijk en die dorpsraden belangen zomaar uit niks en dan een vinger omhoog steken en dan zeggen dat en dat wil ik gaan doen. Die hebben ook met elkaar gepraat wat ze met hun wijk willen. En die hebben met behulp bijvoorbeeld van een wijkschouw hebben ze vastgesteld welke dingen in hun wijk of in hun dorp opgeknapt moeten worden of aangepakt moeten worden en gaan doen. En er is er helemaal niets op tegen om daar met behulp van een klein budget of om dan te zeggen van dat gaan we doen en na een jaar gaan ze kijken wat is er gebeurd en dan leggen ze verantwoording af over wat ze gedaan hebben. En ik heb gezegd, daar zijn alleen maar uitstekende ervaringen mee. En ons afweer het eerste deel van het Gutter Listloekers debat voor de verkiezingsmorgen in Zuidwest-Friesland. Verderop
deel 2 van dit debat, want we binnen nog lang net. 100 Ases.